heren, zit er wat tussen? We binnen ziekkinder. En waar zit je naar? Dat weten we zelf nog net. Een douchegedien, maar een uitstaan. Ja. Want die hing je nog net? Nee, die heb ik nog net, nee. Nee, en na je douche maken en met een mooi gedien voor. Nee, wat ik zie je er net bij. En wat zie je jou? Country. Zo van een moord vinden vrouwen, je neemt de rommelmerk. Ze zegt, geef maar een slag door het hok. Ja. Van de domme praten, dom vrouwje praten. Wat meer rotzooi is een oorzaak zijn hobbywerk. We beginnen dan een lampen bij. We werden net een kap omheen zitten, dus nou die raadje me nooit kwijt. Wat? Prachtig. Ja, gouden is dit. Ik wil je al zien. En ik ging spelen aan het dienst en dan doet hij de LP's nog in de auto. Die man zei, daar staan LP's. Ik zei, ja, alsjeblieft. Nou, dan ben je direct zien en kwijt, een beetje terecht. Het buurman stopcontact of niet? Nee. Nou, ik snap dat niet. Heb je geen 22 hier dan? Nee. Ik ben een echte struiner. Het is voor u hobby. Ja. Echt, als ik denk van nou, daar kijk ik wat mee. Dan zet ik in de hoes en dan broek ik het eens kort. En op een gegeven moment, nou, dan gaat het je weer heen en dan verhandel ik het weer. En dan geef ik weer wat nice. Maar ik ga rond met de garage op en de ben met hoes uit en ja. Een paar beppers die show je net met mij, die winnen al ouder. Nou ja, dan opruimen met spul nog. En dan zit je hier op een snuit te moeten blauwbekken. Ja, inderdaad. Dan hebben ze zo'n daar eerst in de stuur. Ik denk, nee, kapken we die naar wie, weet je toch? Maar dan maar een beetje koffie, wat praten rijden. Gezellig. Ik heb nou de hand in de boos en ik mag net een rondje rennen. Want dan kom ik weer met brood tussen. Ik ben eerst aan het oproepen. En dit zijn jouw eigen redens? Ja, inderdaad. Maar ik heb er al een machtig in de regen hoor. Dat ik zei, niet weer aan. Zo'n andere heksen hier daar. En je hebt een mooi bad honger? Nee, niks. Nee, maar eerst winter worden ook. Nou, een heel tenue waar ik echt wel een beetje trots op ben is deze. Van collega Veldstra. Die is schietsinstructeur geweest in Kunduz. En dit tenue is daar gedragen. Nou, bijvoorbeeld een die heel herkenbaar is, dat is deze. Dat is dan weer van de Rijkspolitie. Dat is de overbekende Porsche jas. Ik heb hem compleet, behalve de helm. De oranje helm. Dus als iemand hem nog heeft, zo'n oranje helm, dan wil ik die er graag bij hebben. Dan is hij helemaal compleet. Wat doe je zelf bij de politie nou? Ik ben overlastcoördinator bij het meldpunt overlast in Leeuwarden. Ik ben er over de zee gerold en ik ben erbij gebleven en dat is nu 34 jaar geleden. En ik vermaak me nog prima. Ondanks alle reorganisaties die je over je heen krijgt, en ik heb ze allemaal meegemaakt tot nu toe. Dit is het uniform van Anno Houwing. Eerste korpschef van Leeuwarden na de Tweede Wereldoorlog. Is in 1945 benoemd. En die was volgens mij ook betrokken bij knippelvreed. En op enig moment zijn ze begonnen met emblemen, ook in Nederland. Nou, wat doe je dan als Friesland? Pompenblad erop. Alleen toen hadden ze heel veel inzetten in Amsterdam. Krakersrellen en dat soort dingen. Ja, en die Amsterdammers met een semi-gevoel voor humor. Ah, wat heb jij een leuk hartje. Nou, daar hadden ze zoiets van, dat willen we niet. Dit is de eerste. Er zijn niet zoveel meer van.
En wat het uiteindelijk geworden is, en dat is ook wel weer een mooie, dat is deze. Vala Fria Frezena, ofwel voorwaarts vrije vriezen. Ja, ik zie heel veel collega's van mijn generatie ook die er vervroegd uitgaan kunnen. Die ook zeggen, dan laat me maar alsjeblieft weggaan. Maar ik vind er helemaal niks meer aan. Alles moet via lijntjes, alles moet via protocollen. En je eigen vrijheid wordt wat ingeperkt. Dit vinden ze ook helemaal niet leuk. Wie net? De ondersteuners niet, de top van de ondersteuning niet. Alleen, we hebben het hier met Oscar Dros over gehad, onze grote baas. Die was echt enthousiast. Je hebt zo'n eigenlijk bij de politie zelf wel een soort museum hebben. Ja. Het wordt allemaal zakelijker bij ons. Tenminste, dat proberen ze. Dit kost eigenlijk de volle tijd. Ja, maar dit ook allemaal in mijn eigen tijd. En als je zoiets hebt, dan denk ik van voor de PR van de politie kun je het heel goed gebruiken. En als we iets nodig hebben momenteel is het PR. En dan niet van die jankverhalen hoe zwaar het allemaal is. Maar dat is het. Heel zwaar zelfs voor heel veel collega's. Maar gewoon ook eens op een andere manier.